Goedemiddag. Ik wilde vragen of jullie niet tussendoor willen klappen. Omdat ik al zo zenuwachtig ben. Enthousiasme. Enthousiasme kan ik moeilijk mezelf voelen. Voor iets of iemand. Nou ja, waar ik wel enthousiast van word, is van gedichten maken. En voordragen. Maar verder heb ik me er altijd over verbaasd dat ik nergens echt enthousiast over kan worden. Hoewel, rondleidingen geven op de waterheuvel en wandelen met mooi weer in het zonnetje kan me ook wel bekoren. En lezen en puzzelen en tv kijken. Dus enig enthousiasme is mij niet vreemd. Ik heb nog een gedicht gemaakt over metamorfose. Dat is het onderwerp van vorige maand. Metamorfose zit ook in mij. Als vrouw, als dichteres, als zus, als vriendin, als schoonzus, als collega, als buurvrouw of kennis. Als ik alleen ben in mijn woning, voel ik me het veiligst. In mijn eigen kokon. Zonder mensen om me heen. In mijn eigen wereldje. Met mijn eigen gedachten, muziek en gedichten. En als ik uit mijn comfortzone stap, de grote boze buitenwereld in, letterlijk de drempel over moet, tussen aanhalingstekens, dan is dat toch elke dag weer even slikken voor mij. Dan had ik nog eentje. Wat dichters eigenlijk wensen. Wat dichters eigenlijk wensen, verschilt niet echt van andere mensen. Wereldvrede en geen hongersnood. Niemand gaat door oorlog nog dood. Iedereen heeft een dak boven zijn hoofd. Eens heb ik dit allemaal geloofd. Geen mensen die geen ruzie maken, nooit meer slaan, schelden of staken. Desillusie, nooit meer ruzie. Eens maakte ik daarover een gedicht. Bracht in gedachten alles in evenwicht. Nooit meer oorlog. Iedereen aardig. Maar het is wel wat merkwaardig. Mensen zijn niet meer zo blij. Ik niet met jou, jij niet met mij. Echte vrienden, dat was toen. Ik weet nu niet meer wat ze doen. Hoe zit vriendschap in elkaar? Tja, wist ik het maar. Laat ik het hier maar bij laten. Ik krijg heus wel in de gaten. Ik ben een optimistische pessimist. Dolende in een dikke mist. Dank u wel. Dolend in een dikke mist. Dieneke Hofstede.